Wij als stichting Docus.nl maakten een tijdje geleden opname van de afvoer van materiaal in de Bichterweerd. Het gebied tegenover het Nederlandse Grevenbeek aan Belgische zijde. Waarom is dat eigenlijk gebeurd? De firma Bichterweerd is opgericht in 1960 en heeft altijd grindwinning gedaan in het gebied direct rondom de verwerkingsinstallatie. Eerst de plas van de Bichterweerd, later uit het gebied Meerheuvel, heel dicht in de buurt. Maar zowel de plas Bichterweerd is leeg wat grind betreft. Het gebied Meerheuvel is leeg wat grind betreft. Het gebied is heringericht. En de concessie is op. Onze vergunning is tot een einde gekomen. En er is nog wel grind in de buurt, maar onder de fabriek zal ook nog wat grind gewonnen moeten worden om dat gebied ook herin te richten. En waar is dat materiaal en ook het materieel naartoe gegaan? De fabriek was al heel erg oud. En het grinddecreet had bepaald dat we in 2005 eigenlijk moesten ophouden. Toen was er nog van allerlei grind wat verwerkt moest worden. Dus de laatste paar jaren hebben we echt ons best gedaan om met de oude installatie toch nog goede kwaliteit te maken. Maar het was van kroepstaal, dus het staal zal nog wel gebruikt worden. Maar de installatie was verouderd en niet meer up-to-date. Dus die is afgevoerd. Oké, en hebben we daar een alternatief voor? Ik bedoel, het bedrijf is dan daar gaan minderen, maar ik neem aan dat dat niet helemaal weg is. Nee, dat is een hele belangrijke vraag die u stelt, want we hebben klanten in de buurt. Die klanten zijn afhankelijk voor hun toelevering van zand en grind van de lokale industrie. Voor Limburg is dat verschrikkelijk belangrijk om te beseffen dat er een verwerkende industrie zit, dus die betonpanelen maakt, prefabbeton maakt, die heel erg afhankelijk is van de grindwinning in Limburg. En hebben we het dan over Belgisch of over Nederlands Limburg? Aan de Nederlandse kant zijn dat de Nederlandse bedrijven, aan de Belgische kant zijn dat de Belgische bedrijven, want we kunnen wel met het voetveertje over, maar met het grindtransport zou je dan te veel om moeten rijden. Transport is alles in onze business, dus u zegt van ja, het houdt op. Dat betekent dat we grind van elders zullen moeten brengen. We hebben een groeve in Duitsland. Op dit moment rijden we veel kilometers vanuit Duitsland om het grind te brengen naar onze klanten in Belgisch Limburg. En dat is een dure zaak, dat kunnen we heel even doen, maar dadelijk moeten we wel weer iets nieuws hebben. Ja. In die uiterwaarden van de Maas, althans aan de Nederlandse kant, zijn er nogal wat beperkingen van kracht op het gebied van de woningbouw. Men mag daar niet bouwen vanwege de overstromingen enzovoort. Is dat ook aan de Belgische kant zo? Absoluut. En dat is ook maar een goede zaak, want als je in het winterbed bouwt en het water komt omhoog, dan krijg je natte voeten. Dat wisten de oude Belgen wisten dat al, zeggen ze in België. En dat is eigenlijk hetzelfde aan de Nederlandse kant. Er is ook weinig gebouwd aan de Belgische kant, zult u zien. Maar dat is niet de reden waarom dat dit nu weggaat, want dat stond ook bij Bichterweerd stond het ook in het winterbed. Stond ook in het winterbed en wij waren wel verstandig. Dus zelfs in 93 en 95 met het echte heel hoog water stond het hele terrein onder, maar het kantoor is altijd droog gebleven. Dat stond op een terp gebouwd. Zo verstandig waren we wel, ja. Als ik het goed begrepen heb, dan zijn er nieuwe ontwikkelingen gaande betreffende projecten in Eele. Of in de omgeving Eele. Het gaat om het maatschappelijk project Elerweerd met een subtitel Voor mens en natuur. Hoe zit dat precies? In België is er een decreet gekomen, een Vlaams decreet. En een decreet is een wetgeving. Die heeft gezegd in de jaren 90, het moet uit zijn met de grindwinning. Je krijgt nog 15 jaar voor een uitdovend karakter. Je mag nog 15 jaar nog grind winnen, maar daarna moet het afgelopen zijn. Wij hebben 15 jaar nog grind kunnen winnen. Daarna was het ook afgelopen, want de concessies waren op. Maar zo langzaam maar zeker is het besef ontstaan dat er toch grind nodig is, zoals ik net zei, voor de industrie daar. En als je nu komt met projecten die niet alleen grindwinning zijn, niet alleen graven naar gaten in de grond en rijk worden van de bodemrijkdom, maar als je kunt komen met projecten die een meerwaarde hebben, en dat kan een meerwaarde zijn op het gebied van natuur, maken van een mooi natuurgebied, kan zijn een meerwaarde, zoals bijvoorbeeld bij de Grensmaas, dat er een hoogwaterbescherming geboden wordt, of het kan meerwaarde zijn dat je zegt van kijk, er wordt nu in een uiterwaarde landbouw bedreven, maar misschien kunnen we hier iets met recreatie, kunnen we dat gebied aantrekkelijk maken voor recreatie en daar ons geld mee verdienen. Als je die meerwaarde kunt aantonen, dan mag je komen met goede projecten. Zo zijn we gekomen met het project Elerweerd.
En daar is heel breed naar gekeken. Daar hebben de boeren naar gekeken, daar hebben de omringende dorpen naar gekeken, de provincie Limburg aan de Vlaamse kant heeft daar naar gekeken, de overheid heeft er naar gekeken. Wij zelf hadden er natuurlijk ook naar gekeken en aan gerekend. Dus wij denken dat we daar met een project zijn gekomen. De Vlaamse regering heeft dat inmiddels bekrachtigd. En die zegt van ja, als je het op die manier een stukje grindwinning doet en herinrichting van het gebied doet, dan is iedereen blij. En dat initiatief dat komt van Bichterweert zelf dus? Dat komt van Bichterweert en van onze collega-bedrijven. Want ook dat is gesteld. Je mag met een initiatief komen. Maar wij zien dat die initiatieven zodanig groot zijn en zo'n grote impact hebben, dat kunnen wij niet alleen. Dus wij zijn met het initiatief gekomen samen met nog een aantal andere grindbedrijven die ook vroeger, net als Bichterweert, gewerkt hebben in de regio en die ook allemaal gestopt zijn. En die allemaal wel de ambitie hebben om dat grind vanuit de Limburgse bodem ook bij de Limburgse bedrijven te krijgen. Dus dat is de achtergrond dat die grindbedrijven bij elkaar zijn gekropen en zeggen we gaan dat project op die manier doen. Over regionaal gesproken, men spreekt ook van een grensoverschrijdend riviernatuurlandschap. Dat is een hele mond vol. Kunt u dat eens nader toelichten? Ja, dat is een initiatief wat gekomen is naar aanleiding van het grote succes wat het regionaal park, de Hoge Kempen, in Vlaanderen heeft gekend. In Vlaanderen, daar hebben wij ook onze groeves liggen, even iets hoger op bij Maasmechelen. In België noemen we dat op de berg, dat is in de Kempen. Daar zijn ook witzandwinningen geweest. Daar is in de tijd van de mijnen in België zijn daar grote bossen aangelegd. In navolging wat we aan de Nederlandse kant al lang kennen van het Nationaal Park de Hoge Veluwe, is daar nu het park de Hoge Kempen gesticht. Dus dat is van de grond gekomen. Dat heeft een enorme impact gehad. Ook toeristisch gezien. Ineens komen er mensen naar die Kempen toe waar ze nooit geweest waren, omdat het de status heeft gekregen van nationaal park. De mensen die daarmee bezig waren dezelfde mensen die in de regio van de Maas ook bezig waren met die mooie natuurgebieden die er inmiddels gekomen zijn rond Bichterweert, rond Kerkenweert, in de regio Vijverbroek, rond Thorn. Daar zijn prachtige natuurgebieden. En die hebben gezegd, die natuurgebieden zouden we die niet in kunnen brengen in een groot grensoverschrijdend rivierpark. Want ja, de grensmaas die is ook op grote schaal bezig en dat werpt ook al zijn vruchten af met het creëren van natuurgebieden aan de Nederlandse kant. En het is natuurlijk idioot dat je aan de Nederlandse kant iets doet, aan de Belgische kant iets doet. Die natuur die trekt zich daar niks van aan. Dus die vogels die weten niet of ze in Nederland of in België zijn. Die natuur gaat zijn gang. Maar de rivier weet het ook niet. Die overstroomt aan de linkerkant, aan de rechterkant. De hele natuur, dat is een eenheid. En de mensen die daarmee bezig zijn, die zijn ook verstandig geworden. Want die zeggen, kijk, als wij toeristen willen trekken, dan kun je toeristen trekken. Als je veel te bieden hebt, krijg je meer toeristen. En we werken Europees samen. Dat betekent dat je in Europa ook mag aankloppen voor Europees geld als je iets grensoverschrijdends doet. En ook dat brengt zijn vruchten op. Kunt u iets zeggen over een globaal tijdpad van het project wat nu bij Elerweert dan uitgevoerd gaat worden? Ja, wij praten over lange trajecten. We praten daar over een studie die we nu al 4 jaar bezig zijn. Over een 2 jaar voorbereiding die nog gaat komen. En dan ga je misschien de schep in de grond krijgen. Er is een project wat veel eerder nu actueel wordt. Dat is het project Boye-Veurse. Dat ligt ook heel dicht aan tegen onze oude groeven van Bichterweert. Dat ligt tussen Stokkem en Eele ligt dat in. Dat is aan de Belgische kant. De Belgische Rijkswaterstaat is de NV de Scheepvaart. NV de Scheepvaart heeft een zeer belangrijk project, Boye de Veurse, waarbij ook nog een deel grind zal vrijkomen en waar ze de handen ineengeslagen hebben met de grindsector aan de Belgische kant om dat project op zeer korte termijn te gaan doen. En zeer korte termijn bij ons betekent eind van dit jaar beginnen en in 3 jaar moet het af zijn. En dan kom ik natuurlijk op de vraag, hoeveel
overlast gaat dit opleveren voor de bewoners? Of hebt u hebt daarover nagedacht natuurlijk, om die overlast zoveel mogelijk te beperken? Ja, dan moet ik eerlijk zeggen, ik ben afgevaardigd bestuurder van Bichterweert. En als ik kijk in de wetgeving waar ik aan moet voldoen, dan was dat altijd de Vlaamse wetgeving. En dan was ik altijd met de Vlamingen daarvan. Het enige beetje overlast die wij gaven, waren de vrachtauto's die van ons bedrijf de grote baan op gingen, zoals we dat noemen, in Deelze-Stokken. En daar woonden bewoners langs die weg. En dat was de enige extra belasting die dat gaf. Want verder, de grindwinning was in de uiterwaard, niemand hoorde dat. Ik denk dat de mensen aan de Nederlandse kant er veel meer last van gehad hebben, of in ieder geval dat we veel zichtbaarder waren. Dat heb ik iedere keer gezien als we een nieuwe vergunning aanvroegen, want dan moest ik ook aan de Nederlandse kant daar toestemming voor hebben. En wat wij altijd gedaan hebben, is we hebben grote hopen van grind, van ons product, neergelegd tussen onze installatie en de Maas eigenlijk, wetend dat aan de andere kant van de Maas mensen waren. Dus dan met de geluidsmetingen, als je achter de berg gaat staan, dan hoor je niks. Dus zo op die manier zijn we verstandig geworden. En het enige probleem wat wij ooit hadden, was als ik goed mijn best gedaan had en heel veel grind verkocht had, dan was die berg te laag. En dan hoorde je van Grevenbichtse weer klagen. Dat was meestal ook in de zomer dat we uitverkocht waren. En dan zaten de mensen buiten en zeiden van, hé, ik hoor die brekerij. Want we hadden een vrij stevige brekerij met nogal toch al wat geluid. Dat is ook de reden waarom we hem nu afbreken. Als we een nieuwe neerzetten, dan is hij helemaal omkast en zal dat een veel minder bron zijn van geluid. Ik zag zelfs ergens dat men een transportband onder de winterdijk wil doorleggen. Ja. Wat er nu gezegd is, u kunt zich voorstellen, in de afbouw van Bichterweert is gezegd van, nou luister, dat is afgelopen. De straat waar het om gaat, in dit geval is het de Kempenstraat, waar wij over reden met al onze vrachtwagens. Maar het waren die van ons, maar het waren van de andere grindbedrijven ook. Op een gegeven moment is er nog grondverzetwerk geweest dat die vrachtwagens weer terugkwamen. Dus die mensen die zijn, op het eind wisten ze niet meer wanneer het nou zou ophouden. Is er een belofte geweest, ook van de overheid in de lokale overheid, van de stad Deelze-Stokken, gezegd van het houdt nu op. Met het stoppen van Bichterweert houdt ook het transport op de Kempenstraat op. Dat gaf een groot probleem voor NV de Scheepvaart, want dat werk moet uitgevoerd worden en er moet materiaal afgevoerd worden. Maar als de grind het niet mag, mag de NV de Scheepvaart het ook niet. Samen hebben we nu gezegd van, kijk, als je wat grindwinning doet, dat brengt geld op. Een deel van dat geld en een deel van die fondsen die er zijn om nu die rivierbescherming te krijgen, kunnen we stoppen in een systeem wat we maken met een transportband. Nou, een transportband maakt minder lawaai dan een vrachtauto. Als je die transportband helemaal op een stuk terrein laat plaatsvinden waar geen bewoning is, dan kun je aan het eind van die transportband je gewone reguliere grindtransport organiseren. En als je dat buiten de stadskern doet, dan heeft niemand daar last van. Dus we hebben een boerderij gekocht naast de waterzuiveringsinstallatie tussen Rotem en Eele in. Daar is een plek nu voorzien waar die grind, die gegraven zal worden in die projecten in de Booien en in de Veurse, naartoe getransporteerd wordt. En dat is een fantastische transportband die inderdaad onder de dijk doorgaat. Er komt een fietstunneltje bovenoverheen, wordt helemaal... Het probleem is wat dat betreft getackeld en dus er is minimale overlast. Ik denk zelfs dat het, en dat zien we hier aan de Nederlandse kant natuurlijk ook, zo'n grensmaasproject kan ook fietsers en dat kan ook mensen trekken die daar komen kijken. Dat uitzichtpunt wat hier gestaan heeft, ik ben er zelf vaak genoeg gaan kijken. Ik vond het hartstikke chic om daar te gaan kijken van, ja, hoe gaat zo'n groot grondverzetproject, hoe wordt dat gedaan? Hè? Wat voor vrachtwagens rijden daar, hoe snel gaat dat? En op een gegeven moment is het af en dan krijg je die mooie natuur, daar kun je ook naar kijken. Maar ook dat werk daartussenin, ik schaam me er niet voor. En ik weet van de belangstelling die er is van mensen, die komen kijken naar projecten die wij doen. En ik denk dat we in de Maasvallei ons helemaal niet hoeven te schamen dat wij bezig zijn met projecten, of het nu is voor grindwinning, of is het voor laagwater, of voor hoogwaterbescherming, of voor het maken van natuur. Want natuur maak je ook met grondverzet.
We hebben de natuur kapot gemaakt destijds met onze kanalisatie van de Maas. En nu maken we de natuur weer heel door die uiterwaarden weer wat ruimte te geven. Laten we meanderen. Laten we meanderen. Dus laten we eens kijken of we niet een positieve insteek kunnen geven bij al het werk wat we doen. En de agrariërs die worden deels ook tevreden gesteld, begrijp ik, aan de Belgische zijde, doordat er drainagesystemen of irrigatiesystemen worden aangelegd waar ze profijt van kunnen hebben. Kijk, de agrariërs zeggen, of in ieder geval de landbouwsector als zodanig zegt van, als die grindboeren daar aan de slag gaan, eerst hebben we nog landbouwareaal, de grindboeren gaan aan de slag en alles wordt verkwanseld aan de groene. Je kunt dat ook wel voorstellen, dat je als sector dat zegt. Maar als u boer bent en u zit daar en je zit met moeilijkheid van opvolging en er komt een grindboer langs die zegt, ik betaal je 3 keer de waarde van je land. Als ik daar een natuur van mag maken, die boeren hoor je allemaal niet klagen. Dus voor de individuele boeren daar, of ze worden van het land afgekocht, of er worden compenserende projecten met dat geld gemaakt. Dus een van de andere zaken is, dus er wordt extra veel geld beschikbaar gesteld voor de agrarische sector, om de boeren af te kopen die daar nu zitten en die hun bedrijf willen beëindigen. Voor heel veel mensen is dat een welkom iets. Anderen die dat niet willen beëindigen, krijgen compensatie aangeboden in de vorm van grondstukken die we elders gekocht hebben. En de mensen die willen doorboeren op die gronden die weer aangespoten zijn, dus heringericht zijn, dat zijn er ook heel wat. Daar zijn bijkomende projecten, zoals bijvoorbeeld een heel groot irrigatieproject. U moet zich voorstellen, 3 keer per jaar oogsten. En op de vruchtbare grond die niet aan de Maas in de rivierbedding zelf ligt, want daar komt de Maas, daar kun je eigenlijk alleen maar begrazen. Maar als je die begraasbare gronden kunt inruilen tot gronden aan de andere kant en groentes kunt gaan kweken voor Nolico bijvoorbeeld, voor de conserve-industrie. Je kunt er erwten zetten, bieten zetten, aardappelen zetten. En je kunt dat het hele jaar rond doen en dan nog aardbeien zetten, omdat je allemaal kunt beregenen. Ja, ook daarvoor hebben wij dus de handen op elkaar gekregen van de sector. De wereld wordt er al met al een heel stuk beter op. De wereld verandert en wat wij proberen en wat wij geleerd hebben uit het verleden is dat je dat niet het laken naar je toe kunt trekken en zeggen van dat is allemaal voor mij en voor de rest interesseert het me niet zo. Hè? Dus de industrialisatie die we hadden in de 19e eeuw. Maar dat het nu is van als je komt met goede projecten, waarbij je inderdaad, zoals u zegt, de wereld wordt er beter op, waar je mensen laat mee profiteren. En dat hoeft niet veel geld te kosten van je eigen businessmodel. Dat kan ook zijn omdat je het slimmer doet. En dan verder, ik ben een groene, mijn kinderen moeten hier wonen en leven. En het is verschrikkelijk mooi hier in Limburg. En als we dat kapot gaan maken, ja, dat zou ik mezelf niet vergeven. Ik ga u bedanken.